Het is maaie vliegen hier als de nacht valt in Westeinde, de Wenwijk nijste vliegbasis. 12 auto's komen op een zouderkjemmek in actie met een laserpen die ze op internet kocht ha en die een bereik had van 4 kilometer. Tijdens de nadering van de vliegbasis, kort voorafgaand aan de feitelijke landing, is de SAR-helikopter door verdachten beschenen met een krachtige laserpen die de cockpit fel verlichtte, de vlieger en het overige boordpersoneel verblinden, als gevolg waarvan deze het hoofd hebben moeten afwenden, vervolgens waren afgeleid van hun feitelijke werkzaamheden en tot slot de landing van de helikopter hebben moeten afbreken. Dat gebeurt om 2 keer ta. Eén keer komt de SAR-helikopter waarom van een patiëntenvlucht, de andere keer gaat het om een oefening. Ik wordt een bewaker van de vliegbasis trok de laserstraal in zijn linker eeg rekken. Dat eeg rekt het even verblinden. Verdachten hebben daarbij, uit baldadigheid en verveling, zo zeggen ze zelf, de veiligheid op de vliegbasis en met name de veiligheid van de crew van de SAR-helikopter onnodig in gevaar gebracht. Daarmee hebben ze juist die mensen die er voor de maatschappij zijn in gevallen van nood benadeeld. Zo'n soorten laserpen broeken de leuters. Ze wonen er mij ballonknappen litten, vertellen ze hoe het en een enkele keer wie een vogel in een beam het doel werd. Doordat ik niet zoveel te doen heb, doe je dingen om de tijd te verdrijven. Het schijnen met zo'n laserpen gaf mij een bepaalde kick. Met name toen ik 2 helikopters had aangestraald, gaf dit een kick. Met de eerste werkstraf van 240 uren wil justitie laserpenbezitters afschrikken. Want laserstrielen kunnen negatieve gevolgen hebben voor het gezichtsvermogen. Als het laserlucht in het eeg valt, door de eeglens heen, komt het hier op het netvlies. Daar wordt het scherp afbeeld en daar veroorzaakt het de skeren. Grote skeer. Ja, dat zou heel grote skeren wezen kunnen tot het verlies van het maximale gezichtsvermogen.